luisteren, millennium. Again and again, that I hip hip hip. Nagrota pedraiso, mama oh. Nagrota pedraiso, mama. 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 They na me for money, you na me for mati. They na money moro, da you look at pede mati. They na grota pedraiso, mama. Nagrota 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 pedraiso, mama. Again and again. Welkom. Keren we vanuit holiday neighborhood keren. Nagrota pedraiso, mama. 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 Hey, abi furu money, you abi furu ma. They na money moro, da de fumas que belusu you. Nagrota pedraiso, mama. Nagrota pedraiso, mama. Nagrota pedraiso, mama. Nagrota pedraiso, mama. They abi furu money, you abi furu money. They na money moro, da de manis rebels go to you. Nagrota pedraiso. Na zo a grondtapu uit draai mama. Goedemiddag, goedenavond, goedemorgen, volgers WI SRANAN. Udebaga, bijna half 5. Normaal is dat met Lucas situatie. En dan met kon live. Voor de mensen die niet kunnen volgen, alsjeblieft share dat de andere mensen ook kunnen volgen. Ja, na zo grondtapu uit draai. Te you abi money, you abi mati. Do you have money? You have voor vrouw, you have libisman naar you say. Dat is het leven eenmaal, ook in de politiek. Zo draait het. Wanneer je macht hebt, heb je vele vrienden. Deze zijn na matimoro. Ina da matimoro. Sorry. Ina mati. Ina noansman naar you say. Toch? En heel veel ministers, heel veel die geweldig nu spelen, gaan zien wie hun mati zijn. In plaats dat de lipo legacy die asrana volk. Maar nee, no na mati, brada, sisa, isabi tak. Trawa ego anawanya chomen, de ego yan nasi ramas, isabi. Maar goed,
is een denken naar vader libismade. Maar intussen, volgens WI SRANAN, de matan na kusina, maktak alasani, momenteel keren komen tak bepalen sani. En je maakt elke dag dingen mee. Snap je toch? Steve of van mijn brada. Wat ik erg vind, hè. Yvonne, goedemiddag. Misschien dat de mensen inkomen. In mijn levenscarrière, dus in mijn Libi. Mi mitwa lo libisma. Met takang lo libisma. Maar isabi, gimi strefi mis don denki. Je hebt 3 typen soort libisma. Isab teshi wa bong. En te je luka bong. Da abon abi wiri. Dat na 1 type libisma. A wiri. Tama groen. Damang brui, dama fadong. Damai trong puiri. Damai lip nerve. Dat na 1 type libisma saya miti. Wantra type libisma saya miti in you libi na ataki fa bong. En ataki fa bong. Mo jun mino matien mo mino jien bradi mo jien ching fini. Dat no type libisma sa e web na you libi. De man dati de kolek mati, de playlek mati. Maar dan want tiki fa bong. Dan de man da jumpo, lek fa tiki e sweef. Dan ya want type libisma. Dat na rutu fa bong. En de man dat die na deke dun. De maip sa dora libi na ngayu. Dat na mi ervaring. Kan je usap moro, zou kan leg me uit moro. Maar mi koshi in mijn libi. Ik ga ook naar richting weg naar zee, de leeftijd. Want alla die wiki moet je de almachtige aksama sawe kargado aan nature om dit dankbaar te op te manting. Want bovenvoer of dit de op te manting. De kadestref leiders, de kadestref predikant, de kadestref alla soort sani. Wansan die de ede. Bovenvoer of daar. Fado meki, fado low, fado kira volk. Dat na de man eigen ik denkie. Agar dat de man karakter nee verander. Wat je weet, ik moet voorzichtig zijn, want hier deze koot hij charisma. Hier deze koot hij charisma. Tegen takwas aan verkeer. Dus ik ben voorzichtig nu. In die zin van te verkiezen kom ik sa takwan toesani. Maar no isabi, agestak alamang, tem takwan aan fake news. Ja, direct aangifte. Dus ik moet even nadenken. Mensen, dat ik me kwalijk. Want dan met pay afkati. En het kost duur. Afkati niet meer grap nodig. Want ze vinden dat alles duur is geworden. Dus de afkati-stref is al duur geworden. Maar laten we onszelf afvragen. Misschien wel lo politica. De mij komt op podium. En mij lukken den fini. De leggen. Ja, als wij er zouden zijn, dan zou oil en gas anders zijn. Als wij zouden zijn, zou Afabaka contract anders zijn. Als wij er zouden zijn, isabi toch, en uno me grap,
a buitenland sani, unom lukuere, want wij van het binnenland hebben nooit iets gedaan. De regeerders hebben nooit wat gedaan. Alleen maar larikoek verhaal. We zijn allemaal Surinamers. En dan komen ze alleen maar chocolademars uitleggen op het podium. En ik zie ze allemaal. Golf aan droomverhalen. Net als onze regering nu. Corona, een mooie droomverhaal. Opening, campus, mooie droomverhaal. 1 oktober, mooie droomverhalen. Maar je weet, en ze weten ook, dat een volk die niet lezen, een volk die wordt gemanipuleerd door een aantal mediums. Want ze geloven ook in die rommel van de regering. Want ze onderzoeken niet. Aantal van ons DNA zou je potelijk DNA leden. Volksvertegenwoordigers, ze lezen geen wetten. Ze weten ook niet te lezen, denk ik. Mino sabi. Maar ze geven me het gevoel. Ach, mis dong ba. Mi zet fevi osok ba. Mi dadelijk mi een boom pensioen ba. Oh ja, ik ben ook al directeur. Dus stem je me op of ik DNA lid. Ben ik directeur, onderdirecteur, ik ben consultant. De man is bang. Heb je heel wat oppositiepartijen die zogenaamde verkiezingscampagne of alle soort shows komen geven. Usama kan zijn baudeno. Usama kan zijn baudeno. Ha. Dat de collega. De collega. Maar ik heb nog geen één politica gezien of gehoord die zegt luister naar SRANAN, luister naar WI SRANAN. Ik was minister geweest of ik was president geweest. Laten we een keertje aan het volk komen vertellen of zeggen, moeten we niet naar 9 ministers gaan? Moeten ministers geen volgauto hebben? Moeten geen ministers geen alle lichtmotor krijgen, huisje krijgen, alle soort accommodatie? Maar de kon vertellen een leuk verhaal op podium. Maar ze vertellen niet hoeveel huizen ze intussen hebben gebouwd, wanneer ze op die podium daar staan. Ze vertellen niet dat ze huizen in Miami hebben. Ze vertellen niet dat ze 3 huizen hebben gekocht in 3 jaar tijd. Dat komen ze jullie niet vertellen. In plaats dat ze komen vertellen wanneer bedrijven en organisaties 6 maanden, mensen wachten 8 maanden, 9 maanden op wateraansluiting, op lichtaansluiting. Dan komen ze op de planken. De converteerd vis libisma. Tak de chaso met bus, utranga. Udabrokopon we leggen. Maar de nefateri. Tak om hem chief ding. De potaroko. De nefateri. Om een salaris de kisi. Dat use ego knap arki ding. Ja toch? We gaan arki ding. Dat ik kan vertellen wat een verhaal. Dat ik kan tegen nu. Dat je naar SWM. No ma pompu watra giwanika. SWM no ma pompu watra. Die om een pressief toertonnen Noord. Centrum. Dat if je op een kraan. Dat kraan hij droppen watra. Want if je die roteng no spang. Yuna abi watra wasi.
Maar ze hebben allemaal een lulverhaal op de podium. Sorry hoor. Want wanneer ik naar deze gasten luister, dat is zo wraak met wraak. Van de low afvallig bakka. Zijn bij Udeno? We aki? Mensen. Wanneer je naar de vergadering gaat, moet je ze ook vragen. Wat is de oplossing als jullie gaan komen weer? Want ze willen weer komen. Er wordt over één ding gesproken. Oil en gas. Er wordt over twee dingen gesproken. Hoe gaan ze goud stelen? Inishitaka songe fayano. We vernietigen natuur, maar niemand praat erover. Wat is gevoelig? Want bijna elke DNA-lid heeft een concessie. Ja, er mag niet erover gesproken worden. Ja toch? Ex-ministers en ministers hebben concessie. President en vicepresident hebben concessie. Vicepresident en presidentvrouwen hebben concessie. Maar niemand wil erover praten. En de media zwijgt. Want een aantal media eten mee. Alleen als het om sensatie gaat. Alleen als het om sensatie gaat. De heren de medium. Ja, daar is een campus en dit is campus. En wanneer de media vraagt. Ik had gesproken over zuurzwam. President, is fake news no? Wie heeft 50 miljoen gestolen daar? President, vicepresident, ik vraag jullie, komen die natie vertellen? Ik vertel jullie fake news mensen. Hoeveel is zuurzwam geswapt? Hoeveel projecten zijn niet gedaan en gelden zijn betaald? Ik zeg fake news hoor. Zuurzwam directeur. Regering kon de natie vertellen. Kon de natie vertellen hoeveel projecten van OE zijn gedaan door zuurzwam. Zijn ze betaald? Publiceer de dingen wat zuurzwam heeft gedaan. Publiceer ook wat de machines zijn van zuurzwam. Daarover moeten jullie praten. Maar de media hier, een aantal van ze, daarom de op Konami, ik ga ze ook niet te woord staan. Ze zijn meer op sensatie. In plaats dat man een vierde mag, de man op de ei van volk. Nee toch, anders gaan ze niet meer eten. Ze gaan geen sponsoring meer krijgen. De verkiezing komt nou. Jullie, wat draaien jullie van volk bakken? Wat tegen volk om een verhaal bakken? Om een flyover ook kom bakken? Voor een WI SRANAN bakken? Maar ik heb een lijst gezet. Met aantal projecten en aantal gelden. En niemand onderzoekt. En geen enkel mediabedrijf, geen enkel journalist stelt vragen aan deze regering. De actie. Ik weet niet als jullie dat hebben opgemerkt. Wie zijn er dan volgers? Wanneer er politica op podium staan, no bari, no lafu. Want ik weet dat het van sensatie houdt. Wanneer je niet op een podium staat en alleen maar Larry Cook wil vertellen over regering Santoki en Brunswijk. En Larry Cook wil vertellen over 10 jaar van meneer Bouterse. Dat wil de natie niet meer horen. Dat wil WI SRANAN niet meer horen. Wat is de oplossing in de gezondheidssector? Wat is de oplossing van OE, van die ontwatering? Hebben jullie dat?
Hebben jullie dat? Of wachten jullie op WI SRANAN dat ik het presenteer en dat jullie kopiëren? Daarop wachten jullie. Ik zie jullie maar dingen kopiëren. Misschien toch wat idee zou we tekenen mee. We kopiëren toch. Laat me je een beetje vertellen. Dan weten dat de volkers zeggen ik kost me. En tegen me ja, omdat ik minister wilde worden in Bouterse tijd. En ik wilde ook minister worden. En ik wil dit worden. Kom ik tegen jou aan boonti de. Nan kusing. En if wang DNA lid sami. Wa aantal ding komt dat terug. Dem oppo dem bigi mo voor tegen me wansani. Ik heb vele partijen ondersteund. Voor denken voor Chawan Change kom. Ik heb NDP ondersteund. Ik heb VAP ondersteund. Ik heb Partij Lugo ondersteund. Ik heb NPS ondersteund. Ik heb BEP ondersteund. Met de gedachte van verandering van denken. Wanneer mensen op het podium komen en me dingen zeggen op mijn live of na mijn live. Met een fake ID. Dan ga ik jullie een beetje informatie geven. En één persoon, sorry dat ik dat ga zeggen. Laat één DNA-lid hun bek open doen aan mij wat te zeggen. Ze moeten hun bek open doen. Ik heb nooit wat gevraagd. Geen enkel minister die ik als privé ken of kende of ken. Nooit meer een actie was aan gimme schrijven, gimme familie. Go actie wa aantal ministers. Mi anwa bellen lekker. Voor no one man. Ik kan actie minister Peneu, ik kan actie parmeester, ik kan actie Stefan Chang. Noem maar op. No one. Met een hart. No one mi go beggy. Omdat me ondersteun. Want we die kleine ondersteun. Want ze kijken alleen naar die grote ondersteuners. Die chabrahas. Maar die kleine ondersteuner die een change wil maken in het leven van de natie. En ze hebben niet geluisterd en willen luisteren. En ze hebben mensen weggehaald als ministers. Als ik een idee gaf aan hun. Daar hebben ze tegengewerkt. Dus wanneer ik praat en ik geen antwoord geef op een aantal dingen. Ga naar je politieke partij waar je bent. En ga ze vragen wat ik heb gedaan. Ga ze vragen. En ik heb geen enkel minister gebedeld. En ik ga niet bedelen. Want niemand moet geen enkel minister bedelen. Als je naar een onderneming gaat. En als je vraagt. Van luister nou. Minister vooral ROGB. Want die kijkt niet naar fondsen van Nadek voedindustrie. Waar Nadek voedindustrie samen met een diaspora een moderne fabriek willen opzetten voor bottling van voedsel. Tangano mine begi. If de mannen respecteer wat vonnis voor een rechter, dan hij moet eer me. Ze hebben geen respect. Dan heb je mij pot samt op mijn lijf, dat ik me trouw minister. Ga meneer Bouterse vragen. Ga meneer Rusland vragen. Ga de mensen vragen die ik heb ondersteund. Wanneer ze bek openmaken om dingen van mij te zeggen, dan moeten ze weten wat ze moeten zeggen hoor. Want ik ga ze wel zeggen wat ik moet zeggen. Mijere wa man een voice geven voor een man. Of voor een DNA let dat is STR voor mij. Je mag sabi dat we gaan op een persoonlijke toer. Dan moet tegen libisma van mij ondersteunen. En deze man heeft nooit wat gevraagd. B is
DNA-voorzitter. Ga aan meneer B vragen als deze man ooit aan mij wat heeft gevraagd om hem te helpen. Ja, ik ben gegaan om mensen naar het buitenland te sturen. Ik ben gegaan om jongeren naar Groningen te sturen om te studeren. Ik had ook een lummel weggestuurd. En ik heb ook 15.000 euro betaald. Ik heb het u niet willen zeggen. Alleen om Suriname en Surinamers vooruit te schuiven. Dus de mensen die over me lullen en praten dat ik niets heb gedaan, ga jullie goed informeren. En kom niet lullen met fake op me. Weet je, en dit moest ik ook kwijt volgen. Sorry, maar ik moest dit even kwijt voor de volgers en de mensen die met een fake naar me kijken en me antwoord geven met alle soort bullshit dingen op mijn fake. En ik ga het niet verwijderen. Laat de mensen lezen hoe je denken is naar Surinamers. Want wij willen alleen maar naar sensatie kijken. Ja toch? Wanneer politica staan op podiums met alle soort droomverhalen. Regering komt weer met droomverhalen. Een jaarreden met cijfers die niet kloppen. En ik heb het ook voor jullie onderbouwd. Dan komt nog één zeggen van, het verhaal dat je daar op de Facebook hebt gezet klopt niet. Want ze hebben bijna 1 miljard of 2 miljard betaald. Jullie zeggen, hé, wat doe man nou asiere? Jullie zeggen, eens zo. Je hebt ook domme economen, ja. Maar volgens mij zitten ze niet buiten. Yes, zeker, Amazon. Dus, ik zie dat mijn volgers op me letten. To the point. I know, maar ik moest even dit kwijt. Want je weet, ik ben iemand, Amazon Queen. Ik weet dat je me goed kent. Maar laten we erop gaan. To the point. Regering, een jaarreden. Eigenlijk, is dat ze een jaarreden? Zoals ik mijn actie misschreef af. Ik dacht dat de jaarreden zou zijn. Volk. Want u bent in een volkshuis. U zou komen zeggen. Weet je wat? Want je zegt al, je hebt het 3 jaren heb je bekeken of hebt gezien. Maar in plaats je komt zeggen. Volk van Suriname. Dit 200 dagen plan is mij niet gelukt. Volk van Suriname. Ik ben een wierwater gaan wassen eergisteren. En ik ben mezelf gaan bezinnen. Dat ik jullie voor de gek heb gehouden 3 jaar lang. Volk van Suriname. Ik moest naar IMF. En we vieren feest hoor. Omdat we blij zijn dat IMF heeft ons geholpen. Maar eigenlijk willen we niet naar IMF. Want de vorige regering heb ik tegengewerkt om niet naar IMF te gaan. Want ze zouden het niet beter doen. Maar wij doen het beter. WI SRANAN natie. Ik heb al die tijd voor jullie gelogen. En ik lieg nog steeds of ik jok nog steeds voor jullie WI SRANAN natie. Want nog steeds bestaat het kabinet van de First Lady. Ik ga nog steeds reizen. Omdat ik nog 2 laatste jaren heb. En ik wil zoveel mogelijk de wereld wijzen dat we een geweldige volks hebben. Niemand pinaart. Iedereen heeft het goed. Maar intussen weet ik
dat hoeveel verpleegsters vertrekken, hoeveel onderwijzers en onderwijzers vertrekken. Maar weet je wat, natie? Ik zal blijven jokken of liegen, omdat ik niet meer kan, omdat die clans om me heen ook moeten verdienen. En die zware sponsors van mij, die clans, ook zoveel geld moeten maken. Net als wat ik gelezen heb in mijn schrijven hier onder mijn page. WI SRANAN natie. Ik ben eerlijk. We gaan nog erger pinaren. Want die BTW heb ik even aangehouden. Omdat ik geen straatacties wil hebben. WI SRANAN. WI SRANAN. Na al die 3 maal. En 4 maal. En 5 maal. En 10 maal. Met mijn bril nog steeds niet kan zien. En nog anderen stuurt om naar een opticien te gaan. Ik weet niet als het Ratan is of optiek Ninon is. Maar intussen, regering en president. Volgens moet u naar Ratan. En dan moet u een donkere glas of donkere glazen bril bestellen. Maar dan moet je meneer Ratan opticiens vragen. Als de mogelijkheid bestaat dat hij een lichtpunt in uw bril zet. Want intussen pinaren de mensen op Latour. Pinaren de mensen op Bronsweg. Pinaren de mensen in Guyaba. Pinaren de mensen in Apura. En in Ikeri. En toekomstweg. Want als ik die knop hier druk, WI SRANAN, dan zie ik een puntje maar van het licht. Dan moet je ook die opticien Ratan vragen. Dat hij ook een bril voor hem moet maken. Dat je de realiteit van het volk moet zien. Want u luistert niet naar WI SRANAN volk. Regering Santoki Brunswijk. President, u stuurt mensen om een bril te gaan kopen. Wel, een bril kost al bijna 18.000 tot 15.000 tot 10.000 SRD. President. En ik weet dat uw bril wordt betaald door staatsgeld. SRANAN money, mama money, sma money. En niet iedereen kan een bril kopen, want het is duur. En ze zijn afhankelijk van die 50 euro. En die 50 euro die oom gaat sturen om een bril te kopen. Dan komt u daar een jaarreden geven. En later wordt er champagne gedronken op IMF. Alsof u het geld persoonlijk en de vicepresident het geld persoonlijk gaat betalen. Naar politiek, naar de ondernemers, naar de massa op warung, dat is massa op wat je autobedrijf, dat is massa op wat je motorbedrijf, dat is massa op bij salaris, belasting, dat is massa bij BTW, dat is massa op tanken, dat is massa op pay man. De vicepresident en met jugu naar een helikopter. En zorg ook geweldig aan mijn campus. Alsof het zijn geld is. Maar hij vergeet dat die leningen door Suriname betaald moet worden. En de belastingbetalers dat gaan betalen.
En dan krijg je ruzie met die ondernemer. Want je wil de geel zwart hebben op het gebouw. Want het moest zogenaamd de kleuren van uw partij hebben op de gebouw. En dan worden jullie boos op die aannemer. Volgens mij. Wees je, terwijl Lucas spiegel toch. Terwijl Lucas schrijft in een spiegel. Wees je, walibisma ete jong. Wees je. Wees je. Mewa actie president. Nanga vice-president. Nanga ala de ministers, nanga de DNA leden. Sane mene nanga kondredisi. Terwijl dit vesa spiegel. Wees je schrijven? Of wees je wat trasma dape? Want volgens mij, hoe is je schrijven? Volgens mij, wees je was maar in een blaka crossie? Wees je was maar in een wit crossie? Volgens, usi mi potwa santok, The Black Book. Ugo luka film dati. Ga jullie naar een film kijken? Is een film die in Nigeria is gemaakt. Oil and gas. Ugo luka film. Na gasi, na olietok. Want ze springen erop. Ugo luka film. Na allerlei spekkie. The Black Book. Ano zomaar mi pote. Dat we luka film. Dat tapu aite wat timoni te luka film. Dan luku de sem leiders sa weka leiders ja SRANAN. U luka film. Dat we shide sem san safe saja. Want het draait alleen om hun. Het draait om hun belangen. Het draait om hun vriendenbelangen. En het draait om belangen van een paar clans in Suriname. We zijn pir borsu. Maar allemaal is tribi. Mensen zijn zelfs willen niet eens met vakbonden meegaan. En dan praten ze, ja, ze klagen op Facebook. Eigenlijk is er een Facebook en een YouTube dat mensen zich kunnen uitlaten. Want die eten geen chow mein. Die eten dal met rijst. Die maken pikitching. Gotros die maken pikitching groente. Die maken vindt bitawira se strati. Maar de vakbonden. Na de vakbond leiders de kading. Miskoop leiders met kading. Ragutang. Ala so tang tang. Tedegos don dape. Nagide balangera. Allemaal stuk voor stuk. Laat een van ze komen zeggen. Die in de top zitten van de vakbond. Dat ze geen 100% belang hebben. Ga kijken hoe ze leven. Wanneer je een vakbond geld geeft. Ga kijken hoeveel vrouwen ze hebben. Want ze hebben veel geld. Je mag geen persoonlijke dingen zeggen. Zo goed gaat het met ze. Kijk hoe vaak ze in het buitenland zitten. Wanneer je daar ruzie maakt met vakbondleiders, want je denkt ze gaan van je opkomen, na 3 jaar lang. Dezelfde die hebben geschreeuwd, geen IMF, even olie op bijna 50 lezen. Heb je hun bek gehoord? Ik ga geen mond zeggen. Heb je hun bek gehoord? Geen van ze hebben bek open gedaan. Kleine ondernemers, grote ondernemers gaan kapot. Heb je hun bek gehoord? Van de organisatie hier? Dan nu gaan ze komen. Alsof ze met jullie gaan menen. Maar intussen, de man maakt afspraken keren nog. De regering, we draaien een show weer. Isabitak, verkiezingen komen. Dus mo laude man baka.
Dan gaan we kijken. We gaan eerst je zeggen af. Dan we komen tweede lijst. We onderhandelen bakken. We komen tussen op strategie. Want je show. Maar je sabi toch. Den kan rekenen me. Hé, maar jere no. Den kwam tweede post ja vrouw meer in Miami jere. Hé, als soms me. Je sabi allemaal studeren af toch. Kijk, als je bij staatsolie kan plaatsen. Kijk daar. En jullie zitten elkaar te vechten. En jullie zitten elkaar alle soort uit te schelden onderling. Want we moeten op straat gaan. Waar ik zeg van ga niet. Want je gaat voor die vakbondsleiders. Je gaat echt voor die vakbondsleiders. Dus als je op straat gaat. Geloof me. Ze zijn zo onbetrouwbaar. En ik zeg geen dingen zomaar. I know what I'm talking about. Laat een van zijn bek tegen mij over. Met de op de bek tegen mij kon tak was strontrij. Met dag de wan vroeg uit. Met de op de bek. Sorry mensen tide. Met de op de bek. Wat vakbondsleider kon tegen mij. Dan moet zorgen. Dan moet kleden uit. Met de kom. Mine vrede next. Is dat het toch? Mine vrede de next. En ik zou jullie één ding adviseren. Stop betalen met contributie aan deze bonden. Dat is mijn advies. Laat een nieuwe jonge orgaan komen. Een algemeen bond Suriname. Met Juna nee. Kom met een algemeen bond Suriname. Met goede trekkers erin. Die iets voor jullie kunnen betekenen. Dan ga je zelf die change zien. Worden jullie één. Maar met deze waardeloze bondvoorzitters. Die gaan voor auto en een beetje salaris. En de kinderen accommodatie. Wat kan, wat mag. Maar niet ten koste van deze natie. Niet ten koste van ziekenhuizen. Niet ten koste van onderwijzer en onderwijzeressen. We hebben toch ook een gezien die in de DNA zit. Die ook geen moord doet voor jullie. Maar jullie blijven dat handhaven. Maak jullie algemeen bond Suriname. En ik kan jullie helpen jongeren. U oppo. Want dan kusi no ma doa roko ewang. U kon sluit u aan. Maar voor wakabaka de man die zie. Hey. Ai boy. En dus, ik vraag mezelf af, joh. De regering doet, ik de man wie naar verkiezing ba. Echt. Op alles feesten ze. Een kleine opening daar, ondernemers, ja, open opening. Bigi prana kronto, bigi krima grong. Bigi prana 1000 hectare kronto. De je contact achter gaan volgen. Dat kijk, we hebben dit gedaan. 1000 hectare kokos geplant. Maar in een pran niet eens maar kronto. Om het money geef uit, veiligheid, olie. Dat money dat je kan doneren ziekenhuis of je bij want dat er je was maar. Dat komen met alle soort showprojecten. Huh? Sleutels van zo'n kamp. En dat hoe lagi toch? Hoe lagi er? If nou mij toch, mi bekara vorige regering, alle de man zou werk mee naar een project. Dan mekar alle de man. Dat maakt je groot. Maar nee, jullie doen alsof. Ja, ik heb het gedaan. Het is mijn privégeld. Dan heb je een paar mensen die dat daarin geloven. Net zo ulop. Volgens mij moet lezen, je kan je brief in de leen en de dontos aan zijn motief solis. Zeg maar zo.
Dat we in dat soort dingen gaan geloven. Van een paar para, ja, ka. Van een paar para, ja, ka. Je hebt het goed gehoord, para, ja, ka. Dat zijn ze. En dan gaan we applaudisseren. Politica die op het podium komen vertellen hoe geweldig ze zijn. Maar ze kunnen geen woord rappen. Hoe die onderwijs wordt gaan veranderen. Ze kunnen niet zijn woord rappen. Hoe ze financiën gaan veranderen. Hoe ze Suriname uit de situatie dat nu is. Kom rappen. Ik daag ze uit. Ik daag een journalist uit om dat te brengen. Dan ben ik gewoon discussie. Dan is het open discussie met deze politica die op podium al een soort larikoek verhaal komen vertellen. Kom discussiëren met me. Laat op elkaar het volk wijs maken. Dan ga ik je wijzen. Ik praat aan deze podium, maar geen enkele journalist, niemand wil een podium openmaken. Waar ze politica uitnodigen om het volk te leiden. Zij luisteren, wanneer je komt, je wil president worden, kom uitleggen. Niet als één die zegt red Suriname 200 plan. Dan maken we een papiertje dat je nog, if you know honey wordt gwe. Hebben jullie in politica gehoord? Dat luisteren als ik minister word. Ik wil geen volgauto. Ik wil geen staatsauto, want ik heb een auto die al goed rijdt. Heb je politica gehoord? Die zegt ik ga inleveren, want ik wil Suriname helpen. Hebben jullie een politica gehoord? Hebben jullie politica gehoord? Die zegt luister nou. Ik wil president worden, maar ik wil geen first lady meer, want het kost de staat te veel geld. Hebben jullie een politica gehoord? Hebben jullie politica gehoord? Zeg luister nou, al die directeuren, onderdirecteuren en die extra auto's die gekocht moeten worden om hun kinderen naar school te brengen. Want arme kinderen, gezinnen kunnen dat niet. Heb je politica gehoord? Die gezegd dat gaat stoppen? Nee toch? Hebben jullie politica gehoord in een verkiezingscampagne? Die heeft gezegd van luister. Omdat het niet goed gaat met Suriname. Of het goed gaat met Suriname. Ben ik down to earth. Ik hoef geen 50 leefwachten te hebben. Ik hoef geen 6 auto's te hebben. Maar ik wil Suriname redden. Heb je iemand gehoord die een politica is? Die zegt van als ik president of als ik een president ga zetten. Dit is de norm. Als een minister komt nu. Dit is de norm. Hebben jullie een politica gehoord? Hebben jullie een politica gehoord? Zeg juist dan, we gaan al die auto's van die directeuren afschaffen. We gaan al die onderdirecteuren afschaffen. Allemaal met hun eigen vervoer aan het werk. Hebben jullie politica gehoord? Alleen maar komen ze vertellen over hoe geweldig ze kunnen doen. Maar wat voor legacy hebben ze? Hebben ze fabrieken? Wat hebben ze? Niets hebben ze. Alleen wat ze hebben, wat ze uit politiek hebben gemaakt, gestolen en gezet. Dat hebben ze. Dan heb je iemand die gewoon lakens gaat doneren. Schaamteloos dat we zijn. Een ziekenhuis, AZ. En ik heb AZ een paar keer gebeld. Is je directeur? Ja, ze is in vergadering. Ze is in dit. Hele dag is de directeur onbereikbaar van AZ. De hele naam oh nee, ik zal voor u vragen. Directeur AZ. Wilt u uw financiële situatie publiceren? Nou, een land is aan niet toch? Begin te publiceren wat AZ heeft, wat AZ krijgt, wat een donatie AZ krijgt, van al die internationale en die nationale organisaties en van mensen. Begin dat te publiceren. Begin ook te publiceren al die dingen die je vrijstelling vraagt.
Dat willen de mensen ook weten als WI SRANAN. Wanneer een DNA-lid 500 lakens geeft aan een ziekenhuis, geeft al aan dat het de regering Santoki Brunswijk, ja toch, dat ook klaar ba. Het geeft aan dat er een grond ude. Want if een DNA-lid moet je 500 laken. Dat pe alle de money ik wil voor laken. Om men wel laken. Directeur AZ. Want jullie ontvangen zoveel donatie. Aantal ziekenhuizen ook in het land. Jullie krijgen zoveel geld. Volgens mij pikkie, volgens mij pot documenten directeur AZ. Begin publiceer je accountantrapport. Of publiceer alle 3 wiki. Want dat nou was Sansa Unuwalek WI SRANAN. Alle staatsbedrijven moeten elke maand publiceren. Alle stichtingen moeten gaan publiceren op een page aan het trobi van wat doen. Want nu is het makkelijk. Elke ministerie kan een page maken van een stichting wat ze beheren. Net als LVV. Hoeveel wordt betaald? Wat is uitgegeven? En wat is uitgegeven? Dat is transparantie, regering. Als SRANAN volk wasabi. Hebben jullie in politiek gehoord dat we nu gaan changen in 2030, vision? Wat is jullie verkiezingscampagne? Wij zijn er ready als WI SRANAN. Mensen die nog niet weten. Gaan er wetten komen dat elke stichting van de staat, elke bedrijf van de staat, net als staatsolie, allemaal, elke maand publiceren, laat het volk weten. Hoeveel barrels is geproduceerd? Om een money kom. Helder en duidelijk. Want niets klopt van jullie. Niets. Jullie zullen weer gaan stemmen op mensen die op podium staan. Alles soort politieke sensatie. Toch? Ja, Lucas had trouwens maar pot of zo. Maar met dans chamber, op dat soort mensen gaan jullie stemmen? Gaan jullie stemmen op mensen die alleen met praatverhalen komen? If na dat wani, dat doe dat hier. If na dat wani, dan doe dat hier. Wanneer we op sensatie zijn, laten we op sensatie blijven. Want iedereen komt ineens uitleggen hoe ze geweldig gaan doen met gas en olie. Maar pas 2030, dat is om maar dedekba. Is om maar berikba. Is om maar dedek stress. Is om ching. Na een jongman zo goita kondre. Want de jaren nog zo oil en gas. Kan het over een jaar of 2, kan er geen kinderen meer zijn bij de universiteit. Want allemaal trekken weg. Alle kader trekken weg. Ga elke dag naar Sanderij. De vlucht de Goluku. Ik ga proberen hoor. Als het me lukt in Sint Lucia. Ik ga proberen hoor. Ik ga naar Curaçao. Ik ga proberen hoor. Als het niet lukt. Dan zien we wel. Dan kom ik terug. Maar dat tenminste heb ik geprobeerd. Allemaal eens proberen. 99% tankbaka. No one draai komoro. Goluku om mijn Osuise regering. Dat doen jullie het goed. Kijk hoeveel mensen vertrekken. Dat doen jullie het goed. Ugoluka film. De Black Book. Dan ga je alle dingen die ik zeg. Met een oil en gas in Nigeria. En daar gaat het richting. Is je aan mij veranderen van low wet. Is je aan kiesregeling. Ik heb het ook gezet. Alle soort smoesjes. En dan lenen een aantal DNA-leden ervoor. Om mee te gaan. Om het volk niet wijs te maken. Hebben jullie één DNA-lid gehoord over kiesregeling? Oppositiecoalitie? Die is komen uitleggen wat het wet betekent? Hebben jullie één DNA-lid gehoord?
Hebben de politica gehoord? Ze lullen allemaal op podium. Hebben ze jullie wijs gemaakt? Hoe die kiesregelen eruit gaat zien? Wat zijn de nadelen? Wat zijn de voordelen voor het volk? Oh, nou kun je moet het doen, no? Dat wordt ook mijn lee. Alleen wanneer je doodgaat in dit land, als politica, als ondernemer, als persoon. En laatst geweest, ook naar de politica, Robbie Malo. Dus doe arki want to man. Vade mij prijs aan mij jong. Oh, Robbie Malo was een heel goede mens. Hij was een bruggenbouwer naar alle politieke partijen. En hij was een van de beste DNA-leden, 4 termijnen. Geweldige man. Je kon met hem lachen. Je kon ook dingen met hem bespreken. Ja, hij ging voor arme mensen heel veel dingen doen. En Robbie Malo, ja, die was een heel goed mens hoor. Ja, via Arki ding. Ja, ik heb met hem nog gevoetbald en zo. Ik heb ook meegemaakt van meneer Dilap Sadio. Jongen, agesta kamang. De mij hemel maar op. Zo geweldig hij was. Dilap Sadio dit. Ja, ik heb nog een Rolex gehad van Dilap Sadio. Goed mens. Ja, ik heb een iPad gehad van hem. Oh ja, hij heeft mijn huis voor me gebouwd. Ik was minister. Weet je, maar hij had een huis voor me gebouwd. Anderen zijn niet verschenen. Ook bij Malo. Die hij zoveel heeft geholpen. Die ik persoonlijk weet. Maar die dede. Die mij hemelie op. Maar die daar Libi. Lek Libisma. Die mij kruisig de man die zie. Die mij kruisig you. De vierde de baka sani. Ama jamin hara please. Oh, de ku chor raha. Diezelfde mensen. De semang. Tamada libi. De mij takwalot takrufi na bakayo. Maar teka grond op na gerswet. Dat was een schoolterrein toch. Oh, hoe chor is sarwa. Oh, dan de kedek pak batia he. Dan vraag ik mezelf af. Ben je de echte persoon? Dus die dede. Adisa mo dede. Betre temi o takru mi be takru era. Adisa dede. Mensen. Uno kotak boomf mi. Betre kotak van takru van sami doen ang alibisma. Maar je knappe lee. Je liegt. Je staat te liegen. Dat geeft aan wat voor karakter als mens je bent. Dat geeft aan dat je karakter met je 3 gezichten waarover ik het altijd heb. Je staat gewoon te liegen, man. Ik kruisig aan mij, heel libilangen. Dat je kon knap tappen, man, DDD. Lek van me bevallig. Goed mens. Hij heeft me Rolex gegeven. Hij heeft me iPads gegeven. Hij verdeelde. Als je problemen had. Maar nooit die takasa amanda libi. Dat ineens je kon. Je prijs amang. Oh, prijs de Heer. Dit soort figuren heb je ook in het land. Dit soort mensen heb je ook. Oh, Heere God. Vergeef ze allemaal. Want zij zijn allemaal Judasen. Dat zijn jullie. Dus, Heere, no, tep dit toch. De man zou komen van ook, Heere. Betere utak takrus af me, Heere. Want ik wil lee en knappe lelijk Judas. Daar unaflop me. Unaflop me echt. U lobbyisma, se e lejuno. U lobby de politica,
Zij horen voor de gek. U hoort politica, zij oil en gas, maar no een nationale visie. No een oplossing die no mancha kom. U loopt de politica dati. Jere? If u loopt de politica dati, toch mensen, dat luku era. Mensen, ik ben eruit. Ik ga wakapassie. 25 mei 2025. Onafgebruik uw verstand is mijn stem. U stemt op de paknokkers. Zij kon vertellen een verhaal. Mensen, ciao ciao. Iedereen die me heeft gedeeld. Goedenavond, goedemorgen, goedemiddag. Lobby Sranan, Ulobu Strefi. Womit Baka. Alana strana ma me gusta power ukondre noi no shukondre mi sapta kwante oh ala baby go out there strana kondre futa la fue presidi mi drink one sweet ginger beer one echo por mi sweet sana no strana kondre yeta mi nombrua no fertiti vi alana strana ma me gusta power kondre no shukondre mi sapta kwante Rana you drive, Rana you